What the fuck? Wat was dat nou weer? Dames en heren, het is eindelijk zover! Vandaag is de kans om een Pokémon trainer te worden! Maar vandaag is de dag dat u een Pokémon trainer kan worden op de Nintendo Switch! Ja, zoals jullie al konden raden, vandaag spelen we Pokémon Let's Go Pikachu! Heb jij een Nintendo Switch en voor welke game ben jij gegaan? Let's Go Pikachu of Let's Go Eevee? Laat het me weten in de reacties beneden! En hopelijk kan je online battelen, want dan kan ik dus een keer in livestreams Pokémon battelen tegen jullie! Zo, sorry. En wat is jouw lievelings-Pokémon? Laat het me ook weten in de reacties beneden. En hou je van Pokémon, laat dan een duimpje omhoog achter. En vergeet natuurlijk niet te abonneren als je nog niet geabonneerd bent. Waarom zou je niet willen abonneren op de leukste YouTube-familie van heel Kanto? Ja, de Kanto is de regio van Pokémon, dus ik deed even iets anders. Maar goed, aangezien we een Pokémon trainertje gaan zijn... is het tijd dat ik mijn Pokémon trainer petje opdoe. Ah, wat kiezen we eruit zien! Het ziet er zo cool uit! Ik kan ook blond zijn. Ik kan ook getint zijn. En ik kan ook donker zijn. Oh, kijk, Lucas doet ook Let's Go Pikachu. Cool, Lucas. Cool. Waarom kan een meisje bruin haar hebben en een jongen niet? Waarom hebben alle jongens behalve deze zwart haar? Is het onmogelijk voor een jongen om bruin haar te hebben? Wat racisme. Deze jongeman is mijn beste vriend en mijn rivaal. Wat zou zijn naam dan zijn? Zijn naam is Ronald. Ronald is mijn rivaal. Grrr. Ik ga Ronald gewoon slopen. Chris! We gaan je ook Fortnite spelen. Ah! Weet je wat zo weird is? Deze dude kijkt nu naar zijn handen zo van... Wow, ik ben echt. Wow, like, wat is het verhaal hierachter? Waarom kijk ik zo rond alsof ik hier letterlijk voor het eerst ben? Tijd voor een theory. Wat is de theory hierachter? Waarom doet onze character zo? Zitten we in een virtuele wereld? Like, is dit een droom voor deze character? En nog een belangrijkere vraag is... Waarom hebben we maar één Joy-Con? Ik heb hier een Nintendo Switch, maar ik heb maar één Joy-Con! Hoe kan ik nou mijn spelletje spelen met één Joy-Con? Ja, oké, ik speel dit spel met één Joy-Con, maar dat is alleen dit spel. Nu kan ik nooit Pokémon Let's Go Pikachu on the go spelen, want dan heb je wel twee nodig. Ik heb een incomplete Switch. Wedden, ik heb deze gekocht van Marktplaats. Ah, wat een miskoop! Nu moet ik zorgen dat ik in deze game mijn tweede Joy-Con kan vinden. Waar is mijn tweede Joy-Con? Wacht. Wacht. Is dat mijn moeder? Maar, hoe kan dat mijn... Jongens, ik denk dat ik van de melkboer ben. Wauw, dit ziet er zo mooi uit. Wauw. Jongens, zal ik jullie even laten zien hoe Palutown er vroeger uitzag toen ik Pokémon speelde. Zag zo uit. Dit is dan wel even wat anders. Oké, we hebben één remake gehad en die zag er zo uit. Joska is ook Fortnite aan het spelen. Ga weg. Maar dit is heel wat anders dan vroeger. Dit ziet er zoveel mooier uit dan vroeger. En als ik het goed herinner, als je naar het lab gaat, is professor Oak er niet. En moet je juist hierheen. En kijk eens aan, daar is professor Oak. Daar is de professor Oak. Een Pikachu! Een Pikachu! Deze Pikachu zal voor mij zijn. Ja! Hij deed het hoor, hij deed het. Zal ik hem hebben? Yes! Pikachu is voor mij! De Pokéball beweegt! Nee! Daar is mijn Pokémon! Mijn Pokémon is gewoon weg nu! Ik heb nu helemaal geen Pokémon meer. Oh, zou het zien is mijn Pokéball hierheen gegaan? Gelukkig maar. Welke zou ik toch kiezen? Ik ga voor deze. Ik wil niks liever dan deze Pokéball op de hele wereld. Ah, moet ik verplicht? Oké, prima. God. Oh. Hij houdt van. Oh, de game ziet er zo mooi uit. Het ziet er zo mooi uit. Oh, je... Oh. Pikachu. Wil ik dit nog maar meemaken? Pokémon games zijn zo mooi. Oh gosh, het is nu tijd dat we Pokémon's mogen vangen. En ik zie daar al een Oddish. Let's go Oddish. Deze Oddish zal van mij zijn. Let's go Pokéball. Go. Kom op, kom op, kom op!
Yes! Ik heb zojuist een Oddish gevangen! Een Pidgey! Ik zie een Pidgey! Oh man! Hier gaan we weer! Het is tijd om jou te vangen, Pidgey! Zeg maar dag tegen je vrijheid! Ja! Kom op, kom op, kom op, wees mijn slaaf, kom op. Yeah! Pidgey is nu voor mij! Oh man, wat ben ik blij met al deze Pokémon. We zien de Pokémons daadwerkelijk rondrennen. Het is Jesse en James! Bereid je maar voor! Want hier zijn we weer hoor! Om de wereld van verdere verval te behoeden! Om de mensen van ons volk te kunnen beïnvloeden! Om de kwaadaardigheid van liefde aan te tonen! Om dichter bij de sterren te kunnen komen! Jesse! James! Team Rocket is nog sneller dan het licht! Weg als een man of geef je over en zwicht! Miauw! Ogen dicht! Ze zijn er gewoon! Team Rocket, die waren niet in de originele game nog! Wel in Pokémon Yellow. It's battle time! Je hebt helemaal gelijk, Ronald. Tijd om te battelen! Met Ronald! Hé, hey, Ronald, waarom lach je zo evil naar mij? Het is tijd voor mij om te winnen. Hij heeft een Eevee, hè? Go, Pikachu! Doe een donderaanval! Dat zal hem leren. Die was raak. Nee, Pikachu, gaat alles goed? Oh, man. Doe maar nog een donderaanval, Pikachu! Oh, yes! Dit ga ik never nog niet winnen op deze manier. Maar ik heb geen andere aanval! Growl? Oh, nee. Oh, nee! Dat was een grote fout van jou, Ronald, om Growl te gebruiken. Een amateursfout. Hij had gewoon geen idee dat ik al die tijd een plan had voor mijn geheime aanval. Pikachu, doe een donderaanval! Yes! En we zijn een level omhoog! Ha! Ronald, kijk dat gezicht! Zuig een pik, Ronald! Oh! Oh, wauw! Ik heb vingertje aaien! Wat leuk! Oh, oh! Dit is zo, dit, ik hou van dit spel. Dit spel maakt me gelukkig. Oh my god! Een Butterfree! Een Butterfree! Butterfree? Je zal voor mij zijn. En Pokémon Go! Excellent! Zou ik hem in één keer hebben? Zou ik hem in één keer hebben? Nee! Het is tijd om het een stapje hoger te nemen. Pokéball, go! Kom op. Pokéball, go! Dit is niet echt accuraat. Hij doet niet echt waar ik... Go, Pokéball! Alsjeblieft. Alsjeblieft, kom op. Alsjeblieft, ik smeek het. Nee! Ik zal niet falen. Dit is een level 3 Butterfree, kom op. Pokéball, go! Oké, nu kreeg ik een nice. Zeg alsjeblieft, kom op. Oké, even serieus. Ik kan niet eerder naar huis gaan voordat deze Butterfree van mij is, kom op. What the fuck? Wat was dat nou weer? Ik gooi rechtdoor en mijn bal gaat scheef. Nu moet ik maar even een Ash Ketchum moment hebben. Oh! Een Bulbasaur! Yeah, Bulbasaur! Je zult van mij zijn! Pokéball, go! Yeah. Oh, kom op, kom op. Yes! Bulbasaur is voor mij! Ik heb misschien niet die Butterfree, maar ik heb wel een Bulbasaur. Ah, daar zijn we dan aangekomen in het Pokémon Centrum. Joy? Maar als Joy hier is, waar is Jenny dan? Jenny, oh Jenny. Joy, oh Joy. Ik wil wel je enige vriendje zijn, maar er zijn twee perfecte meiden voor mij. Oh, kijk dat kleine meisje dan. Ze kleert mij. Zelfs een klein kindje heeft een Butterfree. En ik heb geen Butterfree. Ze daagt me daar uit. Hè. Ik zie ze stoer te doen. Kijk, ik heb wel een Butterfree. Ik zou ook graag een Butterfree willen. Oké, weet je wat? Laten we maar eens voor de grap proberen om de gym te halen. Ik bedoel, ik ben nog lang niet hoog level genoeg. Want al Brock's Pokémon zijn boven de level 10. En ik heb alleen Pikachu boven de level 10. There's no way dat ik dit ga halen. Maar ik wil iets bereikt hebben in deze video.
En natuurlijk wil ik Brock verslaan. De Pokémon fucker. Als in ze fuck. Ze fuck. Fucken, zeg maar. Weet je, ik wou dat ik wat extra hulp kon krijgen of zo bij deze gym. Oh, hé, hey, waar kom jij vandaan? Uit de lucht? Nou, laten we dan maar. De gym battle gaan doen. Of heb jij er zin in? Oh, jij gaat gewoon voor de gym battle. Oké, bye. Daar gaat mijn hulp. Laten we kijken hoe goed deze gym battles zijn. Tijd om te battelen. Ik ben nu legit met iemand anders in het team. Wauw. Wat? Zij heeft nu letterlijk... Ik vecht nu maar gewoon 2 tegen 1. Waarom niet? 2 tegen 1. Dat kan ik wel winnen. Tijd om te gaan voor een quick attack Pikachu. Oh nee, het had geen zoveel nut. Wat zal die andere trainer doen? Wow. Wup. Dankjewel voor je hulp, jonge dame. Dankjewel. En ik ben een level omhoog. Yippie. Nou, daar komt ze weer. Hi, welkom terug. Waarom ging ze echt zo weg van... My people need me, I must go. Nou, daar is ze weer. Hi. Wat is dat voor superheldensprook? Mijn Pokémon zijn allemaal hard. As Brock. Brock is echt een Pokémon fucker. Haha, je gaat me uitdagen terwijl je weet dat je verliest. Ik kan hetzelfde voor jou zeggen, Brock. Het is namelijk tijd voor een Pokémon battle. Oh god, deze muziek is intens. Wakanda forever, Brock. Dus Pikachu, doe een double kick. Ah, nog één. Halverwege, yes! En we hebben het gedaan met de hulp van onze vrouwelijke medetrainer. Geodude is neer. Nu heeft Brock alleen nog maar een Onix. Oh, hij is zo groot. Gelukkig is het 2 tegen 1. Pikachu, ga voor nog een double kick. Kom op. Oh, het doet haast niks. Oh, we hebben hem op de helft. Oh, dit is gebruikt absorb zo te zien. En Onix is neer. Onix is maar 1 keer aan de beurt geweest. Ik heb gym leader Brock de Pokémon fokker verslagen. En je weet wat dat betekent? Ik heb een boulder badge. Ik word een noob genoemd door iemand. Het is Gary ook. Oftewel Blue van de originele Pokémon games. Oh, alsjeblieft. Beledig me, Gary. Beledig me. Oh man, ik krijg alleen maar 5 great balls van hem. Ik heb zelf al 2 great balls. Hij zei smell you later. Hij zei het. Net als in de oude spelletjes. Oh my god. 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 Dat was mijn Pokémon avontuur tot nu toe. Willen jullie dat ik dit een keer stream? Laat het me weten in de reacties beneden. Gewoon als jullie in geheel meer willen. En dan zie ik jullie niet letterlijk in een volgende Pokémon avontuur. Doei!